Parlementariër Sheldry Ossepa maakt zich zorgen over het feit dat steeds meer mensen op Curaçao slachtoffer worden van scams. Volgens hem is de politie op de hoogte van het feit dat vaak mensen worden benaderd via mail of WhatsApp met het bericht dat ze een prijs hebben gewonnen. Het enige wat ze moeten doen is hun gegevens aan die onbekende persoon geven en dat leidt er vaak toe dat er geld van de rekening wordt afgehaald. Hij spreekt over een mevrouw die $3400 kwijt is geraakt door een zogenaamde scam, maar hij hoort veel verhalen van mensen die hier problemen mee hebben. Wereldwijd is er sprake van een gebrek aan medicijnen en Curaçao heeft er ook last van. Dat zegt Jonathan Middelhoff van de Vereniging van Apotheekeigenaren op Curaçao. Het gaat voornamelijk om medicijnen die bedoeld zijn om mensen rustig te houden of pijn weg te halen. Sommige apothekers kunnen niet de medicijnen aanbieden die ze willen aanbieden, aldus Middelhoff. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você comini a bo. Afgelopen zaterdag konden mensen voor het eerst in de week weer hun gasflessen laten vullen. Dat gebeurde op de vaste plaatsen van Kuurgas. Omdat er de afgelopen week geen mogelijkheid daartoe was, was het erg druk. Kuurgas had tenten geplaatst en stoelen om het wachten enigszins draaglijk te maken. De hele dag was het afgelopen zaterdag druk, maar rond 4 uur 's middags was de situatie weer genormaliseerd. Afgelopen weekend is een man neergestoken op de Caminha Brievengat. De politie wist kort daarop de dader aan te houden. Dat gebeurde nadat de moeder van de dader de politie had gebeld. Nadat de 26-jarige man thuis was gekomen en tegen zijn moeder had gezegd dat hij iemand had neergestoken, belde zij direct de politie. Het slachtoffer moest naar het ziekenhuis worden gebracht en is behandeld bij het CMC. Het aantal positieve testuitslagen op de Caribische eilanden van het Koninkrijk daalde afgelopen maand flink in vergelijking met de maand ervoor. In december waren er 474 positieve testuitslagen. In januari ging het maar om 253 meldingen. Het aantal nieuwe COVID-gerelateerde ziekenhuisopnames daalde eveneens sterk. In januari waren er 21 opnames, in december waren dat er nog 60. Op Curaçao meldden afgelopen maand 42 personen zich met een positieve testuitslag. In december waren dat er nog 118. Marche Juvenil 2023, het kindercarnaval, is een groot succes geweest. Het aantal deelnemers was niet groot, maar het was een hele kleurige, vrolijke optocht, zo meldt de Extra vandaag. Op de website van de krant zijn veel beelden te zien van Marche Juvenil, dat vooral een feest voor de kinderen was. Keith Carlo, die opkomt voor de rechten van kinderen op Curaçao, maakt zich zorgen over het feit dat er tijdens de Marche Juvenil, het kindercarnaval, muziek is gedraaid die eigenlijk niet thuis hoort bij kinderen. Volgens Keith Carlo ging het om een seksueel getinte roadmarch en hij hoopt dat dit in de toekomst niet meer voorkomt. Kinderen moeten hiervan gevrijwaard blijven, aldus Carlo. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.